Pokémon. Maar het is nieuw. Vorig jaar nieuw. Het begint omdat nieuwjaar, elke nieuwjaar gaan we nieuws doen. De vlog gaat nieuw. Alles gaat nieuw. Deze keer België. Zij praat niet Turks. Ik ben terug. Jullie zien mij morgenavond. Vrijdag. Dus ik ben terug. Ik ben met de games kan komen. Dus bye. Dit kan invite you. Well, ik ga Q&A challenge doen. En ik zie jullie. En ik moet dan her şey yeni oluyor ama Türkçe çıkmıyor. Bunun için abonesiniz. Bana arkadaşlarınızı çağırın. Böyle bir şey olursa Facebook'a koyun. Paylaşın.